Historische dag zaterdag voor de nieuwe fusieploeg Krelbant, dat komend seizoen in de vierde klasse uitkomt. Krelbant speelde namelijk haar allereerste officiële wedstrijd en dat was ook nog eens een bekerderby tegen Espel. Ja, dit is een super dag en dit is ook de dag die er gewoon moest komen. Ja, en ik ben blij dat het moment nu zover is. Ja, want waarom was het absoluut noodzakelijk, deze fusie? Als jij in beide dorpen voetbal op een fatsoenlijk niveau in de benen wilt houden, dan is dit de enige juiste stap. Ja, dat was echt nodig. Ja. We hadden, anders konden we geen team op de been krijgen. Dus hadden we helemaal moeten stoppen en dat zou zonde zijn. Vorig jaar trainen we met 6 man en nu trainen we gewoon met 16 man. Dus, Dan het officiële debuut van Krelbant tegen vijfde klasse Espel. Onmiddellijk een aardige vrije trap van Frank van Brugge en de dito-redding van Jurian van Andel. Dan Espel met deze snelle Paul Poels. Kevin Reineveld vervolgens met 100% kans. Maar doelman Ruud Westerink kan die bal keren. Hachelijk momentje ziet ook de trainer van de nieuwe fusieploeg, Kees Maas. Dan een diepe bal in de richting van Deli Slump. En die komt hard in aanraking met Espel Goli van Andel. Slump heeft pijn, maar hij kan gelukkig verder. Dan is het tijd voor historie, want dit is Frank van Brugge namens Krelbant. En hij heeft de eer om de allereerste officiële goal van de nieuwe fusieploeg te maken. En hij schiet hem stijf in het kruis. Ja, dat voelt geweldig natuurlijk. Kom ik in de boeken, dus... Je raakte hem lekker. Ja, hij ging goed naar de hoek, dat klopt. Ja. Ik had hem ook af kunnen geven, maar... Zo maak je ze vaker? Nou, niet elke week. Espel zou voor rust nog een goede kans krijgen op de gelijkmaker. Maar Kevin Reineveld heeft hier geen geluk. Bij rust dus 1-0. Het was warm. Tweede helft zou de nieuwe fusieploeg nog een goede kans krijgen op 2-0. Maar dit balletje wordt net van de lijn gehaald door Espel. Zo bleef het uiteindelijk 1-0. Maar debuteert Krelbant dus wel met een bekerzege tegen Espel. Ja, is altijd lekker. Vooral tegen een derby. Wil je altijd winnen. Het was niet altijd even goed, maar we hebben wel gewonnen. Dus dat is wel lekker. De eerste officiële wedstrijd.